hoe moet je de splits doen? Of de spagaat? Eerst moet je trainen jou zo. Je moet zo trainen. En dan ga ik zo. Dit doet wel een beetje pijn als je dit kan, maar dat zo. En dan moet je gewoon zo. Ik ging bijna vallen. Zo kan je de spagaat. Kijk. Doei.